Landstede Hemmers TV wordt mede mogelijk gemaakt door Studuo. Ralf de Pachter, gefeliciteerd met het bereiken van de halve finale. De manier waarop was het niet helemaal zoals je het had gehoopt, denk ik. Nee, zeker niet. Een beetje een dubbel gevoel. Zoals je zegt, we hebben wel de halve finale gehaald. Dus daar zijn we natuurlijk heel blij mee met dat resultaat. Maar hoe we deze wedstrijd uitspelen is denk ik onder ons niveau heel erg slordig. Een paar keer balverlies, een paar keer aanvallende rebound opgegeven wat niet nodig is. Dus dat zijn dingen die we weer terug gaan kijken waar we wel van kunnen leren. Dus dat is wel mooi. Maar ja, dit hadden we beter kunnen uitspelen, zeker. In het derde kwart dacht ik op een gegeven moment van eindelijk gaan ze nu de wedstrijd overnemen. Gaan ze de controle overnemen. Maar die hebben jullie eigenlijk, als je heel eerlijk bent, gewoon de hele wedstrijd niet gehad. Nou ja, met vlagen zoals je zegt. In het derde kwart kwamen we goed terug. En hadden we volgens mij zelfs ook een voorsprong. Maar inderdaad, over de gehele wedstrijd gezien hebben we niet genoeg gecontroleerd. En dat is denk ik, we speelden over, als je de hele wedstrijd bekijkt, onder ons niveau. Dus dat moet beter. Zit het er dan toch in je kop van, ja, ach, we hebben die 16 punten wel, komt wel goed? Speelt het dan toch onbewust mee? Dat kan ik me heel goed voorstellen namelijk. Nee, ja, op zich was ik daar niet mee bezig. Ik probeer gewoon elke wedstrijd hetzelfde te benaderen. Dus gewoon in die zin 0-0 vanaf de start. Maar ja, op een gegeven moment kon je wel zien in het vierde kwart dat we heel erg op de tijd gingen letten. Dus heel rustige aanvallen spelen in plaats van als ze ons dubbelteam aan te vallen wat ze ons geven. En ja, dat is dus iets waar we, zoals ik net al aangaf, terug moeten kijken met z'n allen en van moeten leren. Ja, ook belangrijk, jij bent een van de lange mensen. Je hebt vandaag een hele goede wedstrijd gespeeld. Moet ook wel, natuurlijk zonder Kevin Bleker. Hoe is dat nieuws binnen jullie team binnengekomen? Want dat is natuurlijk wel heel naar wat hem is overkomen. Ja, absoluut. Het is gewoon echt heel naar nieuws. Voor Kevin, we zijn er voor hem. En dat is natuurlijk nooit leuk, zo'n blessure in het team. En Kevin gaan we zeker missen. Het is gewoon een vaste kracht in de rotatie in ons team. Dus op die manier zullen Noah, Mo en ik dat moeten opvangen zonder hem. Ja. Voelde je dat ook vandaag? Want je speelde boven gemiddeld, net een puntje meer dan je gemiddelde vandaag. Dat moest ook wel eigenlijk, hè? Ja, zoals je aangeeft, ik had me wel erop gefocust. Ik wist dat ik wat meer minuten zou krijgen vandaag en dat ik er tegenaan moest. Dus met die mindset was ik ook de wedstrijd ingegaan. En op zich pakte dat wel goed uit. Martijn Walker die zegt net, het was wel een wedstrijd waar we dan weer wat van kunnen leren. Wat heb jij vandaag van deze wedstrijd geleerd? Nou ja, wat ik net al aangaf, in het vierde kwart moeten we gewoon veel volwassenen spelen en aanvallen wat ze ons geven in plaats van alleen maar de tijd proberen uit te spelen. En daarnaast dus zorgen dat we onze man uitboksen in de verdediging, zodat we de verdedigende rebound kunnen controleren. En geen rare ballen weggooien, dan denk ik dat we al een heel eind zijn. De rust behouden. Ja. Je bent wel door. Ja, precies. Dat... Dus, zoals ik al aangaf, een beetje dubbel gevoel, maar... Heel blij met het resultaat dat we in ieder geval in de halve finale staan. Ja. Veel plezier dan woensdag tegen de laatste Europese wedstrijd. Ja, de laatste Europese thuiswedstrijd. Dus topploeg uit Letland, dus ik ben benieuwd. Landstede Hemmers TV wordt mede mogelijk gemaakt door Studuo.